De bliksembeveiliging is makke van koper en dat is op het stuit heel duur. 2 meter van dit kopertrie smiet 6 euro op. Het is natuurlijk een hele mooie business omdat het voor ons handel oplevert. Anderzijds, ja, de klant ziet ons steeds wel weer komen. Terwijl ik liever kom voor nieuwe zaken of andere zaken. Niet om iets van hun ellende te herstellen. Het levert mij wel omzet. Maar het is geen mooie ontwikkeling. Want het geeft ook een slechte naam aan het hele verhaal koper. Om de stelligheid zin te gaan had het bedrijf een nieuw antidiefstalsysteem ontwikkelen. Nou, in paar maanden testen is het systeem no clear voor de verkeer. We hebben er een installatie op bijgezet en die detecteert of er sprake is van storing dan wel diefstal. En zodra dat zich ook maar voordoet, bij de eerste knip, kunnen wij daar melding van maken. En er zijn verschillende methoden om dat te doen. Bijvoorbeeld door een alarm te laten afgaan, een zwaailicht. Maar ook door een alarm in het pand te laten afgaan of iemand een sms'je te sturen. Het middenwaar en alle tongenbuien zorg je net voor extra drukte bij Van der Heijden. Wat we natuurlijk wel merken is dat het ons helpt bij klanten over de streep trekken. Ja. Hoe werkt dat dan? Nou ja, kijk, het is niet zo dat als bliksem toeneemt dat daarmee in één keer veel meer mensen gaan bellen. Maar er zijn natuurlijk mensen met wie we wel in gesprek zijn. En die vragen vaak wel van hoe vaak doet het zich voor. Ja, als je dan veel onweer de laatste tijd hebt, dan hoef je dat niet meer te vertellen, dan is dat wel duidelijk. Wil je nou zelfs wat waan om je apparaten in weerlucht te beschermen, maar geen installatie aanschaffen? Dan kun je bij tongenbuien het beste gewoon de stekkers uit de stopcontacten loeken.